Ja, goedenavond allemaal. Welkom bij deze aflevering van de Avondshow. Aflevering 49 alweer. Goedenavond met zo. Ja, goedenavond. Hoe is het met jou? Ja, prima. Het gaat nu goed. Hoe was je vakantie? Ja, best wel goed. Ja, mijn vakantie ging ook best wel goed. Ik ben naar de Veluwe geweest en dat was best wel een mooie omgeving daarom. We zijn nu in Bommels op een bewoonvorm op Team. Met mensen die een verstandelijke beperking hebben tot dat ze eigenlijk later, als ze groter worden, ouder en verstandiger, dat ze een eigen huisje krijgen. Dat doen ze hier. En we beginnen eerst met Remco's half uur, met een nieuwe intro. Vroeger wilde ik eigenlijk al een programma maken om mijn mening te vertellen. En begin 2020, januari, ben ik verstapt naar Facebook en heb ik daar begonnen met uitzendingen maken, samen met Mitchell. Nou, ik vind het zo leuk om met Remco een uitzending te maken live. Een duo zijn we dan. En ik vind het gewoon leuk om mensen blij te maken en zien dat hoe wij dat doen. En ik krijg allemaal complimentjes, ja. Ja, in het dorp ook, ja. Ik wilde ook best wel populair worden als andere YouTubers. Ja, mensen kunnen kijken wat je aan het doen bent op een dag. En dat vind ik best wel leuk. Nog een beetje formuleren? Nog formuleren? Ja, want de scholen zijn weer begonnen, ja. De bussen zijn weer vol en de mondkapjes zijn daar ook verplicht. De Midstermco coronanieuws. Daar praten we bij over het COVID-19. Wat is nou het beste en wat is nou niet het beste. En dan praten we over de actuele tijd. Ja, mensen adviezen geven en Rutte kan ook niet alles voor ons land doen en betekenen. Nee. Want die wil graag, ik wil graag mensen introduceren van coronavirus kan ook anders. Wij willen mensen ook graag helpen om het advies. Ja. Voordat we de uitzending voorbereiden, doen we eerst even op Google News kijken. Ja, wat is nou het beste om dingen over te praten, over nieuws, de actuele tijd. Dus bijvoorbeeld 1 op de 5 middelbare scholen kiest voor mondkapjes. Dat vinden mensen best wel interessant om te bespreken en zo. En dat zetten we dan in ons kladblokbestand. En dan gaan we dat bespreken. Ja, wat vind jij hiervan eigenlijk? Dat vind ik wel een goed idee, want ja, de leraren willen ook niet besmet worden. Nee. En andersom ook niet. Nee. Ja, later, als in 2030 of zo, dan als Renze Klamer en Iski wat de talkshow op 1 afsluit, dan wil ik dat wel overnemen. Doe maar. Ja, samen misschien toch? Ja, samen. Ja. En dan ik met die gitaarsolo. Ja. En dan met een leuk bandje samen, compleet. En dan ik op de achtergrond. Ja. Waar kun je ze in vinden? Op Facebook de Avondshow. Elke werkdag. Ja. 7 uur. Ja. Ja, dankjewel Mitchell met een improvisatienummer. Bedankt voor het kijken en tot morgen.